Goedemorgen, Friese fokkers, vrienden en alle aanwezigen. Hartelijk welkom op onze 25-jarig bestaan van de Fokvereniging Friese Paard Limburg. Wij proberen er vandaag een mooie dag van gaan te maken. We hebben een mooi aantal paarden en het weer is voor de keuring perfect. Zoals Jolanda net al zei, de eerste paarden mogen al in de vooropstelling en ik hoop op een succesvol resultaat vandaag. Voor iedereen die er hulp en tijd in gestoken heeft, heel veel succes en mogen de beste winnen. Ja, en zoals gezegd gaan we beginnen met rubriek 5 in de Fokdag-catalogus pagina 28. Dat betekent de paarden met catalogus nummer 13 tot en met 17. Verwachten wij gemeente en al gezamenlijk in de baan. U kunt in ieder geval catalogus nummer 15 doorstrepen, niet aanwezig. En dat geldt ook voor catalogus nummer 13. Dus we verwachten paard nummer 14, 16 en 17 in de vooropstelling. Ja, en we zien de eerste 3, 4 jaar en oudere veulenboekmerries de baan binnenkomen. Veulenboekpaarden komen altijd in eerste instantie in een groep binnen, zodat ze wat aan de accommodatie en de omgeving kunnen wennen. De jury kan alvast een eerste indruk van de groep krijgen en daarna worden de paarden individueel gekeurd.
En we gaan de keuring beginnen met catalogus nummer 14. Het is Kenna Mertezet. Zij is een jonge tjalle uit 2019.
paar mogelijkheden. Paard wordt niet opgenomen in het stamboek, wordt opgenomen in het stamboek zonder premie of wordt later uitgenodigd voor primering. Dit eerste paard, catalogus nummer 14, is zojuist uitgenodigd om na de groep even terug te komen voor de primering. Volgende 4 jaar en oudere veulenboek Merrie in de Maan is catalogus nummer 16, Liberty van de Vaartkant. Zij is een jonge sipke, ook uit 2019.
Een hele goede morgen hier in Panningen bij Manege de Vosberg, waar we zijn begonnen met de keuring, met de fokdag, de tweede fokdag van dit jaar. We beginnen met de oudere paarden. De veulens worden helemaal aan het eind van de fokdag gekeurd. Ik sta hier te keuren met collega's Annemiek Elzinga, Wil Thijssen en Aspirant Maartje. En we zijn weer aanbeland bij de eerste rubriek, Veulenboekmerries 4 jaar en ouder voor stamboekopname. In de baancatalogus nummer 16 is een merrie met ruim voldoende rasuitstraling, die iets lichter in de hoofd-halsverbinding mag zijn. Merrie die iets evenrediger in bouw zou mogen zijn, iets opwaartser, wel een sterke lendenpartij. Het kruis is lang, maar wel vrij hellend. Beenwerk, de merrie zou wat royalere hoeven mogen hebben. En ook de voorbeenstand, met name van het rechter voorbeen, zou correcter mogen. De stap sluit voldoende aan. In draf heeft ze veel buiging in het achterbeen. Zou ze wat meer ruggebruik mogen tonen. En dat geldt eigenlijk ook voor de stap. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 16, accepted in the studbook. Alweer de laatste merrie van deze rubriek in de baan. Dat is Jade. Zij is een jonge Alwin uit 2019.
Merrie die iets rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Het hoofd kan wat meer expressie hebben. Ze mag wat meer neklengte hebben. En ook de hals is erg horizontaal gesteld. De merrie is lang gelijnd, iets gerekt in het middenstuk. Beschikt over een hele sterke lendenpartij en een hele rechte kruisligging. Het beenwerk mag wat meer kwaliteit uitstralen. De stap die is erg wisselend en die zou overtuigender moeten zijn. Merrie heeft moeite met de takt. In de draf heeft de merrie veel buiging in het achterbeen. Pardon? In de draf heeft de merrie veel buiging in het achterbeen, maar ze blijft in een hoog tempo draven. Zou daarbij iets meer ruggebruik mogen tonen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek vandaag. En ik vind het onplezierig als je... En dat betekent dat we klaar zijn met rubriek 5. Uitgenodigd voor primering hebben we catalogus nummer 14 van deze rubriek. 2 paarden waren afwezig en 2 paarden zijn in het stamboek opgenomen. Alvast een oproep voor de eigenaren van de paarden van rubriek 6a. Deze moeten gemeten en al richting de vooropstellingen. Dat gaat om catalogus nummer 18 tot en met 24, waarbij nummer 20 niet aanwezig is. Catalogus nummers 13 en 15 afwezig waren, mocht catalogus nummer 14 terugkomen voor primering. Die mag worden opgesteld. Het is een 4-jarige merrie die als hij voor je staat zeer aansprekend is. Een mooi gelijnde merrie met ruim voldoende rasuitstraling, goede bovenlijn, evenredig gebouwd. Merrie zou voor het mooie misschien nog iets opwaartser mogen. Merrie beschikt over keihard beenwerk en correct gesteld beenwerk. Merrie die had in de stap wat met spanning te kampen, maar u zag net ook toen ze weer binnenkwam, als ze wat tot rust is gekomen en haar rug wat meer gebruikt, dan stapt ze ruim voldoende. De merrie draaft met een sterk achterbeen, zou er bij het voorbeen nog iets meer uit mogen leggen, maar de merrie vertrekt goed en kan ook schakelen in die draf. De merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Zo, een proficiat voor catalogus nummer 14, Kenna Mertezet, een jonge Tjalle. Eerste premiepaarden worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring 's middags, maar voor iedere rubriek geldt ook dat er een mooie prijs is voor het paard beste in de rubriek.
een bos bloemen, een stalplaat. En natuurlijk van Nice Horses een goede fles met anticlit. En natuurlijk een mooie ereronde. Uw applaus voor catalogus nummer 14. Sterren tweede premie. Nummer 22 afgemeld. Op pagina 30 met rubriek 6a. 3-jarige Veulenboek Merries. Catalogus nummer 18 tot en met 24. En we hebben 2 afmeldingen, nummer 20 en nummer 22 in deze rubriek.
ze individueel beoordeeld gaan worden. Er was één paard van rubriek 6b al in deze groep, vandaar dat de groep wat groter was dan bedoeld. En we hebben met catalogus nummer 37, ik zeg het verkeerd, catalogus nummer 38 nog een bijschrijving hier. Nummer 18 staat opgesteld voor de jury. Dat is Otje van Binnenhof. Dat is een jonge jongen en zoals gezegd de rubriek 3 jaar. Het boekmerk is 3 jaar oud.
voren doet de heer Phil Thijssen en aspirant mevrouw Maartje Nachtegaal. En catalogus nummer 18 wordt uitgenodigd voor primering. Aansluitend van deze rubriek 6a. Volgende paard wat we zien binnenkomen is catalogus nummer 19. Dat is Mare van Berritsum en zij is een jonge Tiede, 3 jaar oud.
zwarte Jeep Cherokee geparkeerd naast een zijlader. Zou deze Jeep verplaatst kunnen worden als u geen paard op uw voorruit wilt hebben? Zwarte Jeep Cherokee, als ik het goed heb, kenteken SJ350R. SVP even verplaatsen. We zijn begonnen met de groep 3-jarigen en voor ons staat catalogus nummer 19. Is een merrie die iets royaler in de rasuitstraling zou mogen zijn. Hals komt vrij diep uit de borst en die zou ook wat verticaler gesteld mogen zijn. Heeft wel voldoende lengte. Merrie heeft veel behang. Het is een jeugdige merrie die een sterke bovenlijn heeft. Voldoende kruisligging die iets opwaarts gebouwd mag zijn. Beenwerk. Achterbeen is sabelbenig, het voorbeen is week gekoot. En de hoeven zouden wat royaler mogen zijn. De stap en de draf. De merrie toont goede stukken, maar heeft ook in de wendingen soms wat moeite met de tact en regelmaat. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
U ziet binnenkomen catalogus nummer 21, Neisa Dugrano. Een jonge 3-jarige Johannes.
catalogus nummer 24 is een aansprekende merrie wat de nasuitstraling betreft. Een merrie die voor haar leeftijd iets meer jeugd mag uitstralen en ook wat meer gesloten mag in haar bouw. De rug zal wat sterker mogen, het kruis is lang maar hellend. Merrie heeft een incorrect gebouwd spronggewricht, met name rechtsachter. De stam zou meer tak mogen tonen. In draf toont ze veel buiging in het achterbeen, voldoende houding. Maar vanwege het spronggewricht kan deze merrie vandaag niet worden opgenomen. Nee. En met catalogus nummer 38, een bijschrijving, komt het laatste paard van de rubriek 6a de baan in. En dat is Margje van der Biel, een 3-jarige merrie van Alwin. We zijn hier vandaag op een machtig groot terrein, maar er staat er weer een auto in de weg. Een Volvo XC90 met kenteken T370DH. Graag uw auto even verplaatsen. Een Volvo XC90, kenteken T370DH.
ook catalogus nummer 38 mag terugkomen voor primering. Wat dus betekent dat Zij in de baan mag blijven en gaat vergezeld worden door 3 andere merries uit deze rubriek. Nu is nog even afwachten wat de voorlopige kwaliteitsvolgorde gaat worden. En graag nodigen wij De paarden uit, terug in de baan in de volgorde 38, 21, 18 en 23. Voorlopige kwaliteitsvolgorde voor primering nummer 38, 21, 18 en 23. Als de jury eruit is, zullen de paarden van achter naar voren worden besproken. En daarvoor is het woord aan inspecteur Sabien Zwager. Dankjewel, Jolanda. Ja, een mooie groep, eerste groep 3-jarigen. Opgenomen in het stamboek is catalogus nummer 19. Helaas konden we 24 niet opnemen. De catalogus nummers 20 en 22 waren afwezig. En we hadden een extra paard in nummer 38. We beginnen met catalogus nummer 23. Dat is een merrie met veel rasuitstraling. Een merrie die een lichte hoofd-halsverbinding heeft en een mooi oog. Merrie die misschien iets beknopt aandoet, maar veel schoftontwikkeling heeft, een sterke bovenlijn. Het kruis is lang, maar wel hellend. Beenwerk is voldoende droog. De merrie die heeft wel wat moeite met de takt in de stap en zou ook wat meer buiging in het spronggericht mogen tonen in de stap. In de draf heeft ze voldoende beentechniek, maar ook daar zou ze meer ruggebruik mogen tonen en meer door mogen treden en schakelend vermogen mogen tonen. Merrie heeft een fraai exterieur en daarom wordt ze opgenomen met een 3e premie. Catalogus nummer 18 is een grootramige, langgelijnde merrie met een edelhoofd, met veel uitdrukking, een heel mooi helder oog. Merrie die heeft een kort voorbeen en zou wat opwaarts gebouwd mogen zijn. Heeft wel een voldoende bovenlijn, de lendende partij zou wat sterker mogen en ook wat breder. Het kruis is lang, maar wat hellend. Merrie beschikt over hard beenwerk. Merrie stapt actief met voldoende takt. De voorbeenstand zou wat correcter mogen. In draf is veel tempo nodig om balans te houden. Zou ze meer gedragenheid mogen tonen. En het achterbeen directer en meer onder de massa mogen plaatsen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Catalogus nummer 21 is een merrie met veel behang, veel rasuitstraling. Een royaal ontwikkelde merrie die lang gelijnd is.
De bovenlijn zou wat meer bespierd mogen zijn en de lendenen wat sterker. Merrie beschikt over royale hoeven en voldoende droog beenwerk. De stap is haar minst sterke punt. Dan zou ze meer ruimte mogen tonen en makkelijker door het lichaam mogen stappen. In draf daarentegen toont ze veel houding, veel tact, loopt ze gedragen. Ze wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. En dan komen we bij het kopnummer van vandaag, catalogus nummer 38. Een paard die voldoende jeugd uitstraalt, een paard die sterk gebouwd is, een helder oog heeft, in de hals wat lichter mocht zijn, ook wat een lichtere hoofd-halsverbinding zou mogen hebben. Een sterke bovenlijn, goede kruisligging, goede kwaliteit beenwerk, royale hoeven. Merrie die opvallend goed stapt, met veel ruimte en veel lichaamsgebruik. In draf ook, elk rondje werd ze beter. Ze toont daarin veel balans, veel zweefmoment, loopt goed op eigen benen en toont veel vouw in het achterbeen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. Nou, een mooie groep 6A 3-jarige veulenboekmerries. Een stamboekmerrie, 2 stamboekmerries met een derde premie, een ster tweede premie en een prachtig resultaat voor catalogus nummer 38, ster met een eerste premie. Haar gaan we vanmiddag terugzien voor de kampioenskeuring. We gaan natuurlijk even kijken naar een ereronde. En u mag gerust applaudisseren. Ster met een eerste premie worden er niet veel. En u krijgt het er alleen maar warmer van. Nu is het zaak om even snel te gaan wisselen van paarden. Want de volgende groep 3-jarige veulenboekmerries rubriek 6B wordt in de baan verwacht. En dat zijn de catalogusnummers 25 tot en met 31. En in deze groep hebben we vooralsnog geen afmeldingen.
Je hebt er ook in het ronde. Kunnen wennen aan de entourage, steun gehad aan elkaar en de jury heeft een eerste indruk van deze rubriek 6b gekregen. En als eerste gaat opgesteld worden voor de jury catalogus nummer 25. Dat is Monique van de Ketting, een jonge teun.
En catalogus nummer 25 mag even terugkomen. Volgende paard wat binnenkomt is catalogus nummer 26, Nele van de Diepse Heide. Zij is een jonge tiende. Ja, en als u, zoals u gewend bent, de livestream wordt weer gevolgd door Adriaan. Live te volgen natuurlijk, maar ook later altijd nog terug te kijken. Foto's worden de hele dag gemaakt door Ingrid Truijens samen met haar dochter. Die foto's zijn terug te vinden op Facebook.
ook catalogus nummer 26 wordt uitgenodigd voor primering later. Dan zien we catalogus nummer 27 de baan betreden. Dat is Merle Ietske A. Zij is een jonge pier.
Bij de uitslag van catalogus nummer 27 is een grootramige merrie die in het hoofd iets meer uitdrukking mag hebben. Merrie die een lange hals heeft, die wat verticaler gesteld mag zijn. Ze heeft veel behang. Merrie heeft een voldoende sterke bovenlijn. Heeft een iets hellend kruis. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De voorbeenstand die zou correcter mogen. Het achterbeen is correct gesteld. De merrie zou wat overtuigender mogen stappen. In draf toont ze een hoog ritme en kan ze meer kracht tonen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek. Stamboekopname dus voor catalogus nummer 27. Ondertussen komt catalogus nummer 28 de baan in Nienke H. En zij is een jonge Johannes.
Ook catalogus nummer 28 wordt uitgenodigd later voor primering. Het is toch wel apart dat de gezelligheid in het zuiden gebracht moet worden uit Friesland. Maar hij heeft gelijk, het weer speelt misschien niet helemaal mee, maar dat hoeft uw enthousiasme niet te temperen. Ondertussen kijken we naar catalogus nummer 29 die binnenkomt. Maartje H., een jonge menner.
Catalogus nummer 29. Doet hij het? Catalogus nummer 29 is een voldoende jeugdige merrie die ruim voldoende rasuitstraling heeft, ook correct gebouwd is, iets gedreven op de lendenen. Kruis is lang, wel iets hellend. Merrie die hol in het voorbeen is en ook vrij week gekoot is. Voldoende droog beenwerk. De merrie die zou in stap meer gelijkheid van passen mogen laten zien. In draf toont ze veel knieactie, ook veel buiging in het achterbeen, maar ook daar is ze af en toe ongelijk. De merrie wordt vandaag helaas niet opgenomen vanwege de ongelijkheid in de stap. Met catalogus nummer 30 komt het ene laatste paard van de rubriek 6 benenbaan in. En dat is Aukje H., een jonge Martien. Jelle, hinder nog binnen daar, jongen. Die beoordeelt de paarden op 5 onderdelen: ras, bouw, beenwerk, standen en kwaliteit en de stap en de draf.
uitgenodigd om terug te komen voor primering. Ik begrijp zojuist dat catalogus nummer 31 niet individueel gekeurd gaat worden. Dat betekent dat de rubriek 6b voor nu klaar is. We gaan de paarden uitnodigen om terug te komen voor primering. En ik heb voor u de verloopte kwaliteitsvolgorde van deze rubriek 6b. We beginnen met catalogus nummer 28. Gevolgd door nummer 25, nummer 30 en nummer 26. Ik herhaal nog even 28, 25, 30 en 26. Voorlopige kwaliteitsvolgorde. Controleert nog even. En dan gaan we dadelijk de paarden van achter naar voren bespreken. Catalogus nummer 30 mag één plaatsje naar voren. Stappen, hè, die hand. Ja, kan je ook een eerste hebben. Hè? Nee, maar heb ik hier ook de stappen? Ja, en hierbij de uitslag van de volgende groep 3-jarigen. Catalogus nummer 27 is opgenomen in het stamboek en catalogus nummer 31 is teruggetrokken. En deze 4 paarden die hier in de baan zitten zijn al een premie waardig. We beginnen bij catalogus nummer 26. Is een merrie die voldoende rasuitstraling heeft. Merrie die een fraai oog heeft, een mooie halsvorm. Merrie die wat kortbenig aandoet en ook iets gerekt is. Die iets sterker in het middenstuk mag zijn. Merrie die stapt ruim. Wel in één tempo. Als je haar een beetje tegenhoudt, dan heeft ze wat moeite met de takt. Maar als ze gewoon vrijuit kan stappen, dan stapt ze heel ruim en met veel lichaamsgebruik. In draf toont ze voldoende buiging in het achterbeen, maar mag ze meer in verbinding blijven draven. Ze wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Catalogus nummer 25 is een jeugdige merrie met een sprekend hoofd die iets lichter in de hals zou mogen zijn.
Merrie die evenredig gebouwd is, kruisen wat minder hellend mogen zijn, beschikt over royale hoeven. Merrie stapt voldoende ruim en takmatig. In draf was ze iets terughoudend, maar toont ze voldoende balans en voldoende buiging in het achterbeen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Catalogus nummer 30 is eveneens een jeugdige merrie die in het hoofd misschien iets fraaier mocht wat neusbeen betreft. Merrie die is heel evenredig correct gebouwd, heeft fijn beenwerk, heeft een stap die takmatig is, maar meer ruimte mag laten zien. Later in de groep, nu ze rondstapte, stapte ze echt duidelijk veel beter. En hebben het cijfer voor de stap ook verhoogd. In draf toont de merrie een goede beentechniek. Is ze lichtvoetig. Ze wordt sterverklaard met een tweede premie. En tot slot op kop geplaatst catalogus nummer 28. Een hele aansprekende merrie die als die voor je staat modern, lang gelijnd, hoogbenig, sterke bovenlijn. Merrie die ook een hele koninklijke uitstraling heeft. Merrie beschikt over keihard beenwerk en ook fijn beenwerk. De voorbeenstand zou correcter mogen. De merrie stapt kort, wel takmatig, maar zou meer ruimte en meer door het lichaam mogen stappen. In draf maakt ze heel veel goed. Ze toont daarin veel afdruk, veel vermogen. Ze drukt het schoft mooi omhoog, heeft een heel sterk achterbeengebruik. Ze kreeg een 9 op haar draf. Ze wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. Zo, en ook in deze rubriek 6b prachtige resultaten. Een stamboek derde premie, 2 nieuwe tweede premie stermerries en natuurlijk een prachtig resultaat voor catalogus nummer 28, ster verklaard met een eerste premie. Haar zien we natuurlijk vanmiddag terug bij de kampioenskeuring. Proficiat. En we gaan ondanks het weer natuurlijk Genieten van een prachtige ereronde. Laat u het gerust horen. We gaan het programma vervolgen met rubriek 7. Dat is de rubriek stamboekmerries voor graadverhoging. Daarin hebben we maar één gegadigde in catalogus nummer 32.
Of nou geen veertig, ik dacht maar dat post in, ik toen het gestoord heb, ik wat. Ja, we hebben maar één paard in deze rubriek 7.
Dus ongeacht het oordeel van de jury gaat dit toch betekenen dat dit de beste stamboekmerrie voor graadverhoging vandaag is. Dus eigenaar, houdt u zich even gereed, want u krijgt natuurlijk een bos bloemen en een prachtige stalplaat en geweldige manenspray van Nice Horses. Ja, maar ook een 6 op bewegen. Hierbij de uitslag van catalogus nummer 32 is een merrie die over veel rasuitstraling beschikt. Ze heeft een fraai hoofd, veel behang. De merrie is mooi gelijnd. Beenwerk is voldoende droog. Voor is de merrie al erg week gecoat en de hoeven zouden wat royaler mogen zijn. In de stap mist de merrie helaas wat tact. Ze maakt ongelijke passen achter. De draf heeft ze mooi gebruik van het voorbeen. Voldoende buiging in het achterbeen zou ze nog wat meer zweefmoment mogen ontwikkelen. De merrie krijgt een derde premie. Ja, een derde premie voor catalogus nummer 32, maar zoals gezegd, beste stamboekmerrie voor graadverhoging. Dus er gaat toch een bosbloemen en een mooie stalplaat. En van Nice Horses de staart- en manenspray. Hierna vervolgen we het programma met rubriek 8. Dat is de rubriek van 4 tot en met 6-jarige stermerries. En daarvoor hebben we twee gegadigden, catalogus nummer 33 en catalogus nummer 34. Deze komen beide 1 voor 1 in de baan. Stermerries kunnen ten alle tijden terugkomen voor primering. Ster kan namelijk nooit meer afgepakt worden. De bedoeling van een stermerrie om te komen op een fokdag is natuurlijk het behalen van een eerste premie, waarbij een uitnodiging voor de centrale keuring volgt. Als eerste hebben we in de baan catalogus nummer 33, Gaia S. Van de Sprong. Zij is een merrie uit 2018 en van de hengst Mijnte.
Dan kun je zeggen dat er een wakker is. Ik dacht het wel, maar ik dacht zeker niks. Dat was vroeger waar je van de Kreupelboer was, of van Simon of zo wat. Dat waren ook die namen. Dat dacht ik. Ook hij die krieken te poetsen. Dat is een vol van, ja. En dan heet hij met alle respect Jans. Ja, je hebt veel omstandigheden wat dat veel aan. Nee, maar ja, dat is natuurlijk. Nummer 33 komt natuurlijk voor primering. Zoals gezegd, ze kunnen nooit lager gaan. Dan hebben we het tweede paard in deze rubriek. 4 tot en met 6-jarige stermerries. Catalogus nummer 33. Net van de heer, dan moet nog echt. Dan moet nog echt. Dan wordt het rit erin hebben. En catalogus nummer 34 komt nu de baan in. Lise F. van der Sprong, een merrie uit 2019 van de hengst Marcus.
Want met een Eerste premie volgt er een uitnodiging voor de centrale keuring. En op de centrale keuring is natuurlijk de mogelijkheid tot voorlopig of definitief kroonverklaring. Catalogus nummer 33 gaat voorop lopen. gaan we dadelijk de uitslag horen van Sabine Zwaga. Ja, dan hierbij de uitslag van de groep 4 tot en met 6-jarige stermerries. Op tweede plek catalogus nummer 34. Een merrie die veel rasuitstraling heeft, een edel hoofd, veel behang. Voldoende halsvorm. Merrie die misschien in bouw iets beknopt aandoet. Voldoende sterke bovenlijn heeft. Iets opwaarts gebouwd mag zijn. En ook iets meer lengte in het kruis zou mogen hebben. Het achterbeen is correct gesteld. De merrie heeft voldoende grote hoeven. Het voorbeen is een fractie hol gesteld. De stap is voldoende ruim, maar ze zou iets meer mogen overtuigen in de takt. In de draf toont ze veel houding, veel schakelend vermogen, veel balans, veel tact. Ze is lichtvoetig in de draf. Ze wordt niet aangewezen voor de centrale keuring. Daarvoor zou de stap overtuigender moeten zijn en ook in het exterieur zou ze nog iets rijker mogen zijn. Catalogus nummer 33. Is een merrie die wat eenvoudig aandoet, die iets rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn, iets groter oog, iets sprekender hoofd. Merrie die correct gebouwd is, voor het mooie wat hoogbeniger zou mogen zijn. Merrie die royale hoeven heeft, waarvan de voorbeenstand wat correcter mag. Merrie die opvallend zich opwaardeert in beweging, die opvallend goed stapt, met veel lichaamsgebruik. Achterbeen goed onder de massa neerzet en heel veel ruimte in de stap. In draf toont de merrie veel swing, veel afdruk. Ze toont veel balans. Zou er bij het voorbeen nog iets meer mogen uitleggen. Vanwege de zeer sterke beweging wordt deze merrie uitgenodigd voor de centrale keuring. Gefeliciteerd. Ja, prachtig resultaat voor Catalogus nummer 33, Gaia S. van der Sprong. Ik weet niet of de eigenaresse aanwezig is. Veronique Bernard, want automatisch wordt dit paard ook natuurlijk beste van haar rubriek. En dat betekent dus bloemen, stalplaat. En natuurlijk de staart en maan. Een spray van Nice Horses. Oranje en geel ligt dicht bij elkaar, maar deze heeft dus echt een oranje lintje verdiend. En we zien natuurlijk deze catalogus nummer 33 getooid met een eerste premie vanmiddag ook terug in de kampioensring.
naar een mooie ereronde om te zien hoe zij die verdiend heeft. Rubriek nummer 12.
Veulenboekruinen voor stamboekopname, eventueel sterverklaring. In rubriek 13 hebben we nog een ruin die al in het stamboek is opgenomen. Maar het woord is voor rubriek 12 nu aan Sabine. Dankjewel Jolanda. Catalogus nummer 35 is een 7-jarige ruin. Een ruin met veel statuur, veel rasuitstraling. Een zeer correct gebouwde ruin met een goede romprichting, goede bovenlijn. Beenwerk is grof, voldoende droog. Een ruin is vrij steil gecoat. De stap, er zou de ruim wat meer buiging in het spronggericht mogen tonen, maar is voldoende taktmatig. In draf heeft de ruin een mooi gebruik van het voorbeen. En als hij niet te hard gaat, dan maakt hij achter het passen ook goed af. De ruin wordt vandaag opgenomen en sterverklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd. Nou, felicitaties voor catalogus nummer 35, sterverklaring met een tweede premie. We gaan dadelijk nog kijken naar een stamboekruin voor graadverhoging, catalogus nummer 36. En dan wordt er ook even bepaald welke de beste ruin van de dag is. Dus eigenaar van catalogus nummer 35 blijft een beetje in de buurt, want u kunt nog beste ruin 2023 Fokdag Limburg worden. Ik weet niet of Teun het heeft gehoord. Ik heb hem gezegd. Oh, En zoals gezegd, één paard ook in catalogus nummer 13. Een stamboekruin die komt voor graadverhoging. Catalogus nummer 36. Hoppe van de Dembro Stables, een jonge Elias.
voor catalogus nummer 36 Het woord aan voorzitter van de jury, inspecteur Sabine Zwager. Ja, catalogus nummer 36 is een stamboekruin van 5 jaar oud. Dat is een ruin die een heel fraai hoofd heeft en een mooie halsvorm. Die in zijn totaliteit een iets meer moderne opdruk zou mogen hebben. De rug die zou wat sterker mogen. De lenden daarentegen zijn heel breed en sterk. Ook een goede kruisligging. Voor het mooie zou de ruin wat hoogbeniger mogen zijn. Wat beenwerk betreft is het voorbeen vrij hol gesteld. Ook de voorbeenstand zou wat correcter mogen en de ruin is wat week gekoot. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In draf heeft hij een mooi voorbeengebruik, maar blijft hij in een hoog rippen dragen, zou hij meer gedragenheid mogen tonen. De ruin blijft vandaag stamboek, wordt niet geprimeerd vandaag. Ja, en alvorens we verder gaan met de jeugdpaarden, gaat de jury even een kleine pauze houden. Stelt ons mooi in de gelegenheid om catalogus nummer 35 nog binnen te vragen. Want de beste ruin krijgt natuurlijk ook de bosbloemen, de stalplaat. Nee, wij gaan even de beste ruin huldigen van vandaag. Jullie kunnen ondertussen even een kleine pauze nemen. Zoals gezegd, catalogus nummer 35. Ster geworden vandaag met een tweede premie. Krijgt daarbij een bos bloemen, een stalplaat, de staart- en manenspray van Nice Horses en een mooie deken. En de deken is gesponsord door Ruitersportzaak Ingrid van Berlo uit Lierop. Nou, prachtig plaatje, een nieuwbakken sterruin met erbij natuurlijk de trotse eigenaar Teun Zwanen, inclusief de bloemen en alle prijzen. En natuurlijk een ereronde dan nog even.
hebben nu een Twenter in de baan. Catalogus nummer 11. De vraag is of het entermerrie wel aanwezig is. Oh, die is in Dubai. Ik denk dat hij nog onderweg is. Dus we hadden gedacht te beginnen met een entermerrie, maar we hebben in de baan een Twentermerrie. Catalogus nummer 11. Panamera van de Hondshoeve. Een 2-jarige merrie van de hengst Epke. Enters en Twente-merries komen naar de keuring om te kijken wat voor premie ze kunnen krijgen. Als ze een eerste premie krijgen, gaan ze meedoen voor het jeugdkampioenschap en krijgen ze ook een uitnodiging voor de centrale keuring waar ze mee kunnen doen met het jeugdkampioenschap.
Catalogus nummer 11 heb ik begrepen. Komt terug voor primering. Catalogus nummer 12 is afwezig. De vraag ook richting secretariaat is het Entermerrie en het Twentermerrie nummer 10. Zijn die nummers afgehaald? Enter gaat er aankomen, heb ik begrepen. En er is inderdaad nog een Twenter. Dus catalogus nummer 11 komt terug voor primering. En dan gaan we nu eerst kijken naar het tweede Twenter. Catalogus nummer 10. Dus de jeugdrubrieken gaan even in een iets andere volgorde. We hebben eerst de Twentermerries, maar het Entermerrie is ook aanwezig. Catalogus nummer 10 voor de jury. Rijma van het Soeskeshof. Een 2-jarige merrie van Hengst Auer.
Bij de rubriek Twenters alvast de uitleg van catalogus nummer 10. Is een heel jeugdig Twenter met ruim voldoende rasuitstraling. Een Twente dat zeer correct gebouwd is. Beenwerk voldoende kwaliteit. Achterbeen is wat fractie sabelbenig. De stap helaas, die mag meer gelijkheid in passen laten zien. Twente laat een hele goede draf zien. Met veel balans, opwaarts, sterk achterbeengebruik, mooi voorbeengebruik. Maar helaas vanwege de stap vandaag geen primering. Dat betekent dat wij catalogus nummer 11 terugkrijgen voor primering in de baan. En eigenaar, houdt u gereed, want u heeft dus automatisch ook de beste Twenter van vandaag. Ja, dan hierbij de toelichting van catalogus nummer 11. Is een merrie die als die binnenkomt heel opvallende verschijning is. Veel rasuitstraling, modern, luxe, goed ontwikkeld, hoogbenig. Merrie die in het beenwerk erg sabelbenig is. En ook de bouw van het spronggericht kan correcter. Ook de stand van het rechter achterbeen zouden we graag correcter onder de massa zien. Merrie stapt ruim en takmatig. In draf heeft de merrie een mooi voorbeengebruik en een opwaartse lichaamshouding. De merrie krijgt een tweede premie. Voor een eerste premie moet het beenwerk correcter zijn. Ja, een tweede premie dus voor catalogus nummer 11. Beste Twenter van de dag. Ook daarvoor hebben we natuurlijk de bloemen, de staart- en manenspray en de stalplaat. Ja, en het laatste ijzer in het vuur voor het jeugdkampioenschap Zou dat catalogus nummer 9 zijn, een entermerrie. Want alleen met een eerste premie komen paarden in aanmerking voor een kampioenschap.
met catalogus nummer 9 hebben we enige deelname van rubriek 3 in de baan. Een Enter Mary, Tini van het Reetfield, een jonge Auwert. Terwijl nummer 9 nog even een extra rondje laat zien, maken we hier alvast de uitslag bekend. Een enter met veel jeugduitstraling, ook veel rasuitstraling. Veulen dat heel helder de wereld in kijkt. Misschien iets een tikje onderhals. Veulen dat correct gebouwd is. Heel droog beenwerk. Achterbeen is wel een fractie sabelbenig. Veulen stap met voldoende tact en ruimte. In draf veel makkelijkheid. Goed gebruik van het achterbeen. Heel lichtvoetig. Ze krijgt een eerste premie. Kijk, en zo komt het met de jeugd ook weer helemaal goed. Catalogus nummer 9, Tini van het Reetfield. De jonge Auwert krijgt een eerste premie. En natuurlijk ook een stalplaat, een bos bloemen en de staart- en manenspray van Nice Horses. Automatisch wordt zij ook de jeugdkampioene van vandaag. En wij gaan haar dus vanmiddag terugzien in het middagprogramma. En dan zal zij ook als jeugdkampioene gehuldigd worden en daarna nog mee kunnen doen met het algeheel dagkampioenschap. Dus nog heel wat op het programma voor deze jonge Enter Mary.
Vandaag beloond met een eerste premie. Proficiat. Ja, het schieten van de foto's die natuurlijk doorgestuurd gaan worden naar Dubai, krijgen we een ereronde van dit enter, waarna de baan veranderd gaat worden voor de keuring van de veulens. Tijdens het veranderen van de baan is er een kleine pauze. Kunnen we even iets warms gaan eten of drinken. Ik hoor zojuist van de voorzitter van de jury dat de baan niet Veranderd gaat worden. Het is een mooie, ruime baan waarin ook de veulens zich dadelijk prima kunnen presenteren. Dus snel even een klein hapje eten, misschien een kopje koffie erbij. En dan vervolgen we het programma met het keuren van de veulens. Aangezien het programma vlot verloopt, blijft de jury gewoon in de baan. Veulens die bij de baan zijn gaan gekeurd worden. Tussendoor zal er dadelijk wel even een broodje gegeten worden. Maar het programma wordt gewoon netjes vervolgd. Veulens worden op dezelfde manier beoordeeld. Als de volwassen paarden, er wordt gekeken naar rastype, bouw, beenwerk, de standen en de kwaliteit van de benen, de stap en de draf. Veulens kunnen niet geprimeerd een derde, tweede of eerste premie krijgen.
de hengstveulens in de baan catalogus nummer 2. Het is een hengstveulen die goed ontwikkeld is, die ruim voldoende rasuitstraling heeft, een hoogbenig langgelijnd veulen. Beenwerk voldoende kwaliteit. Veulen is wel erg stijl gecoat nog op dit moment. En dat zie je in de stap ook terug. In de stap zou hij meer buiging in zijn achterbeen mogen tonen en ook meer ruimte in de stap. De draf heeft voldoende houding, mooi gebruik van het voorbeen, voldoende zweefmoment, maar zou achterbeen meer onder de massa mogen brengen. Veulen krijgt met name vanwege het fraaie exterieur een tweede premie. Als het toch stapt met zijn dame op hoge hakjes. Jongens, kaartjes links.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 1. Is een veulen met veel uitstraling. Een veulen die misschien voor de leeftijd nog iets meer ontwikkeld mag zijn. Modern, hoogbenig. Wat beenwerk betreft zouden we de voorbeenstand echt correcter willen zien. Ook het achterbeen is vrij sabelbenig. Veulen die waardeert zich enorm op in beweging. Stapt met veel lichaamsgebruik en goede tact en ruimte. In draf veel atletisch vermogen, veel houding, schakelen, opwaarts. Daar heeft het veulen een 9 voor gekregen. Het veulen krijgt met name vanwege de zeer sterke beweging een eerste premie. Mooi, een eerste premie voor catalogus nummer 1. Xindram van de Mijnkade, een jonge herre. We zien hem vanmiddag nog terug voor het kampioenschap van de Heksveulens. Hopelijk komen er nog wat meer eerste premies bij. En uiteindelijk strijdend tegen het beste merrieveulen voor kampioen van de Veulens. Ondertussen hebben we catalogus nummer 4 in de maan. Dat is de Merrieveulen, genaamd Winnie, en dat is een jonge Faust. even een oproep voor de ringmeester. De boompjes Aan de overzijde waaien om, of die nog even overeind kunnen.
ze even een hapje eten voordat de soep te koud wordt. Hierbij de uitslag van het eerste merkveulen catalogus nummer 4. Veulen die goed ontwikkeld is, goed in de bespiering zit. Veulen die ruim voldoende rasuitstraling heeft, een sprekend hoofd. Die in de bouw iets klassiek aandoet en iets opwaartser gebouwd zou mogen zijn. Veulen heeft voldoende kwaliteit beenwerk. De stap die zou wat ruimer en wat actiever mogen. In draf voldoende zweefmoment, maar ook hierbij zou het achterbeen wat directer en resoluter onder de massa mogen worden geplaatst. Het veulen krijgt een derde premie. Even een kleine pauze. Jury eet even een kopje soep.
En pakken. Stop. 10. Nou. Ho. Stop. Bij de uitslag van catalogus nummer 37, Wimke van Hoeven, het raamzicht. Een jonge Boet keer Epke, een bijschrijving. Een veulen van 3,5 maand. Een veulen met heel veel rasuitstraling, een heel edel hoofd, mooie halsvorm, hele fraaie voorhand. Een veulen die ook correct gebouwd is. Als je wat zou willen zeggen, dan zou het kruis wat minder hellend mogen zijn. Wat beenwerk betreft zien we het achterbeen graag minder sabelbenig en minder koehakkig. En ook de achterbeenstand van het rechter achterbeen wat correcter. Vanuit de kogel staat hij erg naar buiten gesteld. De draf had veel lichaamsgebruik en veel ruimte. Maar in draf zagen we dan ook dat gebruik van het rechter achterbeen weer wat terug. En dat maakt dat we het veulen vandaag helaas niet kunnen primeren. Nee. En ondertussen hebben we catalogus nummer 5 in de baan. Zonnebloem van de Honkhoeven. Een jonge Gossen.
Keulen nummer 5. We hebben hem net een buiteling zien maken. Is niet helemaal rad. En wordt nu geregistreerd als niet gekeurd. Dus als zij weer is opgeknapt, zou ze eventueel nog naar een andere keuring kunnen gaan. Spijtig, maar dit is het beste resultaat voor nu. Keulen staat als niet gekeurd benoemd. En we hebben alweer een
Nummer 6 is een zeer aansprekend veulen wat rasuitstraling betreft. Een hele goede verticale halsrichting. Het hoofd misschien een fractie lang, maar wel veel uitstraling. Ook een correct gebouwd veulen met een opvallend goede kruisligging. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is wat sabelbenig. In stap had het veulen eerst wat moeite met de tak, maar het was ook gevallen. Later werd het veulen voldoende. Steefmoment voldoende houding. Een tweede premie. Ondertussen in de baan catalogus nummer 7, Zoe van Prijs, een jonge waando.
hierbij de uitslag van catalogus nummer 7. Een veulen met een opvallend edel hoofd, die iets lichter in de hals zou mogen zijn. Veulen heeft een goede kruisligging, zou iets opwaarts gebouwd mogen zijn. En de rug mag een fractie sterker. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, lange koten. Het achterbeen is een fractie sabelbenig. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In draf heeft het merrieveulen een mooi gebruik van het voorbeen. Maar ze zou iets meer in verbinding mogen blijven lopen. Ze krijgt een tweede premie. Volgens mijn administratie zouden we nog 1 hengstveulen en 1 merrieveulen in de baan moeten krijgen. Dan is het zogenaamde ochtendprogramma afgelopen. En kunnen we ons gaan klaarmaken voor het kampioenschap. Het kampioenschap zal beginnen met de hengstveulens. Gevolgd door de merrieveules. Hopelijk krijgen we er nog 2 eerste premies bij. Daarna de huldiging van de jeugdkampioen. Dan vervolgen we met het uitkiezen van de beste 3-jarige. 4 jaar en ouderen, daar hebben we er 1 van in de kampioensring. En dan natuurlijk het algeheel dagkampioenschap.
catalogus nummer 8 nu in de baan is Isabelle van de Heintjes, een jonge gosse. Het laatste merrieveulen. En ik heb begrepen dat catalogus nummer 3 niet aanwezig is, dus u behoudt het laatste veulen van vandaag. Hierbij de uitslag van het laatste veulen en het laatste Paard dus van het ochtendprogramma, catalogus nummer 8. Een veulen, ja, hij mag wat fitter ogen. Eigenlijk als hij hier voor je staat. Veulen met voldoende rasuitstraling, die in de bouw echt sterker mag zijn in het middenstuk. Meer gesloten in de bouw, ook het kruis mag minder hellend zijn. Beenwerk voldoende kwaliteit. De stap zouden we graag meer tact zien. En in de draf zou het veulen resoluter met het achterbeen onder de massa kunnen treden. Het krijgt een derde premie. Ja, en dan heb ik nog een leuke mededeling voor de eigenaar van veulen nummer 7, Zoe van Prijs. Veulen heeft een tweede premie gekregen vandaag, maar ik heb de jury gevraagd om het Beste tweede premie merrieveulen toch te gaan benoemen. En het is catalogus nummer 7 geworden. Veulen hoeft niet meer in de baan te komen, maar het zou wel leuk zijn als de eigenaar even de bloemen, de stalplaat en natuurlijk de felicitaties in ontvangst komt nemen hier. Dus meneer Thomas Prijs, we hebben u wel vaker hier in de baan gezien. We hebben voor u dus nog de uitroep van beste merrieveulen van vandaag.
felicitaties voor de heer Prijs, inclusief de stalplaat, de bloemen en de staart- en manenspray van Nice Horses. En dan gaan we verder met de huldiging van het eerste premie Hengstveulen, Xindram van de Wijkade. Hij hoeft niet meer te strijden. Hij gaat automatisch gehuldigd worden tot beste Hengstveulen en daarbij ook beste veulen van de dag. Zoveel eer die zien we natuurlijk wel graag terug in de baan. Dus oproep voor catalogus nummer 1, Xindram van de Wijkade, inclusief de eigenaar, graag richting de baan. Dus we zijn op zoek naar Hengstveulen, catalogus nummer 1. Enige veulen vandaag met een eerste premie. Die willen we graag gaan huldigen als beste Hengstveulen en automatisch ook beste veulen van de dag. Hengstveulens kunnen niet meedoen met het algeheel dagkampioenschap. Maar ik denk dat dit al een hele mooie score gaat worden. Direct daarna gaan we over tot huldiging van de jeugdkampioenen. En dat is dan automatisch het eerste premie Enter. Zij gaat later dan ook wel meedoen met het dagkampioenschap. Ja hoor, daar zien we het eerste premie Hengstveulen aankomen. En Willem, we nodigen jou daar natuurlijk ook bij uit. Ik denk dat het goed komt. We hebben beste Hengstveulen. Oh, laat je even helpen, Frank. Dus een stalplaat als zijnde het beste Hengstveulen. En een sjerp als zijnde beste veulen van de dag. Aangezien dat mooi gefabriceerd is,
Door moeders in combinatie met vader. herren krijgt de merrie de sjerp om. Maar de felicitaties natuurlijk voor de trotse fokker en eigenaar Willem Lokhorst uit Ederveen. Nou, dit moet een prachtig plaatje op gaan leveren. Beste Hengstveulen, beste Veulen 2023. En ik denk dat we nog wel mogen vragen om een mooie ereronde. Want vergeet U ook niet naar de merrie te kijken. Ik hoor hier net een ereronde met de eigenaar. Nou, dan heeft hij geluk, want Veulen mag los. En laat u het maar horen hoor. Beste Veulen 2023, fokvereniging Friespaard Limburg. En dan valt de eer te beurt aan catalogus nummer 9, Tini van het Redfield. Zij gaat namelijk gehuldigd worden als jeugdkampioene. Zij heeft eerder vandaag al de stalplaat ontvangen als zijnde beste enter. Maar nu is zij dus ook automatisch met haar eerste premie jeugdkampioene 2023 geworden. En daar hebben we een mooie sjerp voor. Nu. Of course, that doesn't happen too often. Ik weet niet of dat kan. Joh, als je zo mooi bent, moet je misschien maar wennen aan lintjes. Misschien een beetje draaien ook richting de livestream. Jeugdkampioen Tini van het Redfield, een jonge ouwert.
Nou, de prachtige foto's zijn gemaakt van dit prachtige enter. We vragen nog even om een ereronde. En dan vervolgen we met het kampioenschap van de 3-jarigen. 2 eerste premiemerries hebben we vanmorgen gezien. Die gaan beide nog strijden om het kampioenschap beste 3-jarigen. En doen natuurlijk ook mee aan het algeheel dagkampioenschap. En een oproep voor de 2 3-jarige merries die vanmorgen beloond zijn met een eerste premie. Dat is catalogus nummer 38 en nummer 28. Dus even een oproep voor de eigenaren van de 3-jarige eerste premiestermerries. Beide hebben vanmorgen een eerste premie gekregen. En zij gaan samen strijden welke de beste 3-jarige wordt en welke daarbij automatisch in reserve beste 3-jarige gaat worden. Meneer Thomas Prijs, bent u nog aanwezig op het terrein? We hebben even een vraagje betreffende de stalplaat. Waarschijnlijk heeft u een verkeerde stalplaat meegekregen. Meneer Thomas Prijs, bent u nog aanwezig? De merries stappen in eerste instantie rond. Waarna ze individueel nog 1 grote ronde terugkomen om hun draf te tonen aan de jury. En in de baan zien we dus catalogus nummer 38 en 28. Ja, de paarden verlaten allebei even de baan. En komen dan in draf binnen om een grote ronde draf aan de jury te tonen. En mocht u een favoriet hebben, u mag het natuurlijk laten horen. Wie weet doen ze er nog een schepje bovenop. En zij wordt vervolgd met catalogus nummer 28.
Beide merrieveulens komen weer terug in stap. En dan gaan we horen wie kampioen, wie reservekampioen is geworden. Van de driejarigen. Ja, 2 eerste premie stermerries vanmorgen. En nu in de kampioenskeuring bewijzen ze weer dat ze dat predicaat waardig zijn. Het zijn 2 verschillende merries. De een is wat hoogbeniger, de ander stapt beter, de ander draagt misschien wat beter. We kiezen voor de merrie als kampioen. Een merrie die heel goed stapt. We zeiden al van, ze begint alleen maar beter te stappen. Veel lichaamsgebruik, veel ruimte. Een merrie die zich ook in draf weer net zo goed laat zien als vanmorgen. Dat gold voor de reservekampioen iets minder. Die presenteerde zich vanmorgen nog even wat uitzonderlijker. We gaan voor kampioen bij de driejarigen. Catalogus nummer 38. En een hele mooie reservekampioen in nummer 28. Nou, prachtig. Felicitaties voor catalogus nummer 38. En natuurlijk roepen wij voor beide, de kampioen en de reservekampioen, de eigenaren erbij. Beide paarden gaan straks ook nog meestrijden voor het algeheel dagkampioenschap. Maar allereerst de huldiging van de kampioen en de reservekampioen bij de driejarigen. Margje van der Bil, een jonge Alwin. Gefokt door H.J. en O. van der Bel in Veenendaal en in eigendom van Willem Lokhorst. En als reservekampioen hebben we catalogus Nummer 28, Nienke H. Een jonge Johannes, gefokt en in eigendom van een bij ons bekend gezicht, Jan Hellings uit Oudsbergen, België. Dan gaan we daarna nog over tot het Huldigen van de 4 jaar en oudere merrie met een eerste premie. Dat was catalogus nummer 33. Gaia S. van der Sprong gaat dadelijk dus gehuldigd worden als kampioen voor de 4 jaar en oudere merries. En ook haar zien we dan nog terug voor het algeheel dagkampioenschap. Daar hebben we dan in totaal 4 paarden voor in de baan. De jeugdkampioenen catalogus nummer 9. De 2 3-jarige merries catalogus nummer 38 en 28. En de 4 jaar en oudere merrie catalogus nummer 33. Maar eerst foto's maken van prachtige paarden, trotse eigenaren. Dadelijk nog een ereronde. En dan vervolgen we met de huldiging van de 4 jaar en oudere merrie.
Nou, kampioen en reservekampioen bij de 3-jarigen. We gaan natuurlijk genieten van de Ereronde en laat u het even horen. Eerste premies worden niet zomaar gemaakt. Zo, en dan de huldiging voor de 4 tot met 6-jarige stermerrie. Vanmorgen beloond met een eerste premie. En misschien nog wel belangrijker een uitnodiging voor de centrale keuring natuurlijk. Catalogus nummer 33, Gaia S. van der Sprong. Ik neem aan dat Anita van Kempen de honneurs weer waar gaat nemen. Ja, zoals gezegd, Anita van Kempen, bekend gezicht hier natuurlijk in Limburg, is de fokster van deze merrie. En ze neemt de honneurs waar voor de eigenaresse Veronique Bernard in Frankrijk, Granen. En nu zag al haast aan de merrie hoe dat ze haar neus naar voren stak door het lint heen. Dat ze zelf ook wel vond dat ze hem verdiend had. Nou, we gaan genieten van een ereronde. Hoewel dit paard misschien de ereronde zelfs wel in stap zou mogen doen. We hoorden de jury haar roemen om een geweldige stap. Vergeet niet dat de stap natuurlijk net zo belangrijk is als de draf. Maar ook in de draf zet zij haar beste beentje voor. Joh, en de zon gaat zelfs schijnen. Nou, 4 paarden maken hun opwachting voor het algeheel dagkampioenschap. En zij mogen in de volgorde binnenkomen stappen. Catalogus nummer 9, catalogus nummer 38, 28 en 33.
crème de la crème, eerste premiespaarden. Fokdag 2023 in Limburg. Ook nu stappen de paarden eerst in de groep rond, waarna ze allemaal de baan verlaten om vervolgens 1 grote ronde hun draf te tonen aan de jury. Wil je nog een rondje? Ja, maar we stappen nog 1 ronde door, hoor ik zojuist. En bij het dagkampioenschap gaat er ook sprake worden van een kampioen en een reservekampioen. De paarden verlaten dus allemaal de baan en komen terug in draf. 1 grote ronde. Dan even ambassadeur, hè? Nou, en het gaat om het kampioenschap. Laat het horen als het u bevalt wat u ziet. Dat was de presentatie van het jeugdkampioen, catalogus nummer 9. En nu in de baan de kampioen bij de 3-jarige, catalogus nummer 38. Nieuwe ronde, nieuwe kansen. De reservekampioen bij de 3-jarige, catalogus nummer 28 nu in de baan. Frank, is er geen muziek? En gevolgd door de kampioen 4 tot en met 6-jarige Stermees, catalogus nummer 33.
Ja, en dan mogen alle paarden weer op volgorde in de baan terugkomen. Jury buigt zich nog even in de boekjes. Buigt zich nog even naar elkaar toe. Rondstappend. Nog even een laatste blik werpend waarschijnlijk. Kampioen en reservekampioen. Het woord aan Sabine Zwaga, inspecteur KFPS. Vandaag heeft zij staan keuren met Wil Thijssen, Annemiek Elzega en Maartje Nachtegaal. Sabine. Ja, dankjewel Jolanda. Een hele mooie algemene kampioenskeuring met 4 eerste premiepaarden die zich allen weer eerste premiewaardig presenteren. Een heel mooi enter die nog wel wat kampt met spanning, maar een heel mooi gelijnd enter en een hele fijne techniek in de draf. Nummer 38, een merrie die heel goed stapt. Ook een hele correct gebouwde merrie. In draf was het misschien iets minder dan wat ze vanmorgen heeft gedaan, maar een hele goede stap. Catalogus nummer 28, een hoogbenige merrie die in draf weer een goed achterbeengebruik laat zien. Catalogus nummer 33, een merrie, en dat zei onze speaker Jolanda al, die eigenlijk de ereronde in stap zou moeten doen. Merrie die zeer goed stapt en ook heel goed draaft. Dan het kampioenschap. Dat is niet een kampioenschap van welk paard de beste draf heeft. Dat is een overal plaatje. Exterieur, stap en draf. En we maken vandaag kampioen en reservekampioen de paarden die eigenlijk het meest opvallend goed stappen. En dan gaat het erom wie de kampioen is en wie is de reservekampioen. We gaan toch voor kampioen van deze fokdag in Limburg. Catalogus nummer 33. Wordt kampioen, reservekampioen 38. Ja, en we hebben vandaag de heren Jan Rijmakers, bekend gezicht, oud-bestuurslid en nu ambassadeur van het KFPS, aanwezig om het welbekende wanbord uit te reiken. Wil je nog een woordje zeggen? Wil je nog een woordje zeggen? Ja, ik wil wel. Dus even het woord aan de heer Jan Rijmakers. Dankjewel, Jolanda. Ik wil in ieder geval beginnen met het bestuur te feliciteren met de mooie keuring die we vandaag hier gehad hebben. Een heel mooi, goed georganiseerde fokdag. En ik wil natuurlijk heel graag de kampioen feliciteren, maar ook de reservekampioen voor het behaalde resultaat. En ik wil ze graag direct de kampioensbord uitreiken. Bij de prijs voor de kampioen en de reservekampioen een waardebon van het tweespan ruitersport. Dat komt natuurlijk altijd goed van pas. En Anita gaat zorgen dat het wanbord in Frankrijk terechtkomt. Ik denk dat je de bloemen zelf mag houden. Frank, wil jij de bloemen? Ja. Daar kun je wel eens felicitaties zijn. Ja, felicitaties zijn Uitgereikt. Nu even het... De laatste foto's worden gemaakt. En dan gaan we nu even over naar het Wilhelmus.
Nou, tot slot wil ik nog eventjes zeggen allemaal, we kijken terug denk ik op een mooie geslaagde fokdag. Gezellig, net wat publiek, mooie paarden. En tot slot voor de kampioenen natuurlijk het zonnetje. We zijn regenachtig begonnen, het is reuze meegevallen, het was een geweldige dag. Daarom wij bedanken iedereen, alle vrijwilligers, de Vosberg voor deze mooie locatie, de voorbrengers. En natuurlijk niet te vergeten het jurykorps wat de afstand weer heeft genomen naar Limburg. En daarmee bedank ik iedereen die een bijdrage heeft geleverd aan deze geweldige fokdag. Tot ziens!